It's the one and only Deco Double G. Oef allemaal. Dit is een video voor de leerlingen van 4B, Bertert. En dat is een van de fabels van Aesopos, namelijk nummer 4, de sterrenkundige. Zo hebben we dat al via een video behandeld. En lopen jullie geen achterstand. Look up at the stars. They're like pieces of art. Floating above the ground. Hier heb je de tekst in het Grieks. En hier heb je de werkvertaling. En we gaan het rustig analyseren en vertalen. Maar dat kunnen jullie meelezen als jullie willen. De sterrenkundige. En het eerste woord, astrologos, hè? Astrologie. Het is eigenlijk meer te maken van horoscopen tegenwoordig. Het is dus de niet-wetenschappelijke variant van de sterrenkundige. Maar het is het woord dat de Grieken gebruikten daarvoor. Een sterrenkundige, want daar staat geen lidwoord. En zoek ik meteen naar het werkwoord. De persoonsvormen heb ik hier in het blauw gezet. Participia. Rood, andere werkwoordvormen groen. Dus hoofdwerkwoord is eiken. Eiken, dat is imperfectum van echo, hebben. Dus hij had. Ethos, dat is een woord van groep 3 en het is onzijdig. Dat houdt in dat nominatieves en accusatieves gelijk zijn aan elkaar. Dus je zou kunnen denken, dit is een nominatieves. Maar goed kijken naar welk rijtje het is. Nou, rijtje 3, rijtje niets, dat betekent, en onzijdig, dat betekent dat dit ook een accusatieve kan zijn. Dat was het al het onderwerp van de zin, dus er kan niet twee keer twee verschillende nominatieven staan met een enkelvoud werkwoord. Dus had de gewoonte. En vervolgens gaan we hier, en dat zien we een participium. Ik ga het uit elkaar halen en dan zie ik ex, dat is een voorzetsel. Ex, dat is uit. Own, dat is nominatief, is enkelvoud mannelijk van het participium. En de iota ertussen, dat is de stam van het werkwoord. Nou, welk werkwoord heeft de stam iota? Eimi, gaan. Net zoals ire in het Latijn de stam ook i heeft. Dus uitgaand, letterlijk. Hekatstoten staat er in jullie woordenlijst. En dat betekent telkens weer. Esperas is een genitivus van tijd. En dat betekent telkens in de avond, 's avonds. Dus een astroloog, uitgaand, telkens in de avond, had de gewoonte, en een infinitivus aanvulling hier, episcopesai, dat is infinitivus auristus actief. Episcopeo is het werkwoord, en scopeo, bioscoop, telescoop. Het is kijken, episcopé, te contempleren, te bekijken. Tus asteras, de sterren. Dit kun je natuurlijk wel vertalen met een bijvoeglijk bijzin, zoals hier gedaan is. Nou, een astroloog, een sterrenkundige, die 's avonds steeds naar buiten ging. Dat kun je ook vertalen, terwijl hij steeds naar buiten ging. Dat is het ongeveer hetzelfde met een bijwoordige bijzin. Had de gewoonte om de sterren te bekijken. Kaide, poten. Kaide, de wordt heel vaak niet vertaald. In dit geval kunnen we het ook onvertaald laten. Poten is eens. En kai is en. En eens. Hier hebben we weer een participium. Peri is het voorzetsel. Oon is de uitgang van participium, nominativus mannelijk enkelvoud. En de jota weer, hetzelfde stam als het werkwoord hier. Maar in plaats van uitgaan, het is rondgaan. Want peri is rond. Letterlijk dus rondgaan. Eisto pro aisteion. Pro betekent voor en aisteion. Ja, dat is dus de voorstad. Hier wordt vertaald met in de omgeving van de stad. En rondlopend, rondgaand in de omgeving van de stad, in de voorstad. En hebbende, dus dat kai verbindt perion met
echon, twee participia, en hebbende, holon ton nun, en zijn hele geest, hebbend, houdend, gericht, en toi uranoi, in de hemel. Hij zit de sterren te bekijken, dat is zijn beroep. Elate, nou dat is een lantano, E is augment, Epsilon is de uitgang van de derde persoon enkelvoud. En lat, dat is het stam van het werkwoord, veranderd. Het is een thematisch aoristus, elate. En lantano met participium erachter, moet je het vertalen. Participium als een persoonsvorm en het werkwoord lantano als toevallig. En hier wordt het inderdaad veel onopgemerkt, toevallig. Katapeson, dat is participium aoristus van katapipto, thematisch aoristus, de stam pipto is veranderd in pes, on is weer de uitgang van participium, nominativus enkelvoud, het onderwerp is nog steeds de sterrenkundige, philei ongemerkt, dus je vertaalt dit alsof een aoristus was en dit als een bijwoord, in een put. Nou, wat ik al in de les zelf vaker zei, als je de participia goed beheerst in het Grieks, heb je de helft van de vertaling in orde. Odu Romeno de autu kai borontos. Dat zijn twee participia. Dit is een participium medium, dat zie je aan het men. Dit is een participium actief, dat zie je aan een te. Maar beide zijn in genitivus enkelvoud. En hier hebben we autu, een persoonlijk voornaamwoord van de derde persoon. Ook in genitivus enkelvoud. Nou, als je participium in het Grieks in genitivus ziet, dan moet je denken, dit is een genitivus absolutus. En dit is een dubbele genitivus absolutus, want dan heb je odoromeno enerzijds en borontos anderzijds. Odoromeno betekent, het is een medium tantum, maar dat betekent jammeren. Dus participium presens, dus we vertalen met terwijl, want het is gelijktijdig, terwijl hij... Dat is dan steeds, dit verwijst naar de astrologos, naar de sterrenkundige. Terwijl hij klaagde, en boao is eigenlijk een onomatopee, betekent waaah, roepen, dus een schreeuwen. Hè? Natuurlijk om hulp, hè? Omdat hij niet uit de put kan komen. Dan komen we, dus terwijl hij, de astrologos, de sterrenkundige, jammerde, klaagde en om hulp vroeg, schreeuwde, Bariontis ecuse. Nou, tis is het onderwerp. Zonder accent betekent iemand. En parion, dat is weer van hetzelfde werkwoord. Hè? Emigaan, met par deze keer als voorzetsel. Hè? En dat betekent langsgaand. Iemand langsgaand. Nou, dan kun je dus een voorbijganger vertalen. Ecuse, dat is aoristus, sigmatis van acuo. De alfa is een eta geworden, als verlenging bij het augment, en dat is de derde persoon enkelvoud, hoorde. Het werkwoord acuo gaat met de genitivus van datgene wat je hoort, dus niet de accusativus. Leidend voorwerp is in genitivus. Dat staat ook in je woordenboek, maar het is een vrij gebruikelijk werkwoord, dus dat kun je beter leren. Ton stenakmon, nou, en dat is hier vertaald, het geklaag, zijn klagen. Het geklaag, de klachten. Hoorde zijn klachten. Proselte, dat is hoofdwerkwoord, en dat staat in blauw, dat is aoristus van pros ergomai, elton, vier thematisch aoristus, derde persoon enkelvoud. Hij ging er naartoe. En, weer een participium. Dit is weer een thematisch aoristus van Mantano. En de participium aoristus moet je vertalen voortijdig en niet gelijktijdig, zoals de participium presens. Dus dan moet je in dit geval, nadat hij vernomen had, vernomen hebbend. Toen hij geklaagd hoorde en die naar hem toe ging, even kijken. De dingen die aan de hand waren vernam. En vernomen hebbend, ta sum bebekota. Nou,
Tatsun bebe kota, dat is een gesubstantiveerd participium. En het is een participium perfectum, dat hebben jullie misschien nog niet behandeld. Maar perfectum herken je heel makkelijk aan het feit dat de stam verdubbeld is. Sum is een voorzetsel. En dan bb, dat zie je dat het de stam dubbel gemaakt is met een epsilon tussen. In ieder geval, dat staat ook voorvertaald, de dingen die gebeurd waren. Dus hij ging er naartoe en vernomen hebben de dingen die gebeurd waren, zei hij tot hem. En hem is weer de astrologos. O Oethos, o jij, dat staat voorvertaald in je boekje. Nog een keer jij, want het is een verwijtend verhaal. Periomenos, dit is weer een participium medium. En dat is presens, proberend. Te kijken. En het mooie van het Grieks is, met een lidwoord kun je alles substantiveren. Dat is in de hemel, de in de hemel, de dingen in de hemel, de sterren in de hemel, zou je vrij kunnen vertalen. Ook Horaas, jij ziet niet. Oraal, tweede persoon enkelvoud, is een alfa werkwoord. We hebben geleerd eruit gangen, o, ijs, ei, o, meneer de Uzi. In dit geval is ora, gaat contraheren met de uitgang ijs. Kijk, een lange alfa en een jota subscript. Horaas, zie jij niet, jij ziet niet. Ta epitesges, de dingen op de aarde, het op de aarde. Nou, je kunt zeggen dat hier een antithese is, want de dingen in de hemel vormt een tegenstelling met de dingen op de aarde. En schijnend is het bleepijn is ongeveer hetzelfde als oraal, zien en kijken. En misschien is dit meer kijken en dit is meer zien. Kijken is bewust en zien is onbewust. Nou, bemerk je niet, zou je ook kunnen vertalen. Dus, hé, jij daar. Jij die de dingen in de hemel probeert te zien, wordt hier vertaald met een bijvoeglijke bijzin. Nou, zie je niet de dingen in de op aarde. Dit is het verhaaltje. Er komt nu nog de moraal van het verhaal. En een werkwoord hier, ik heb het in een geel kadertje gezet. Nou, dan moeten we nog de les goed bekijken. Maar ik zei al dat an is een partikel dat gaat met alle modi. En in dit geval hebben we hier een optativus. Nou, ik weet niet of iedereen een optativus al behandeld heeft, maar optativus is niet zo moeilijk, want hier herken je aan een jota tussen de stam en de uitbreiding van Aristus in dit geval, en de uitgang. Dus zo'n jota tussen stam en uitgang, of stam en uitbreiding en uitgang, geeft aan, dat is een optativus. Een werkwoord krij, dat is nodig zijn, hè? Dus gebruiken, dus iemand, dat is het onderwerp, an met optatieve smaakt het potentialis, dus zou kunnen, iemand zou dit verhaal, logo is woord, maar in dit geval ook het verhaal, deze fabel, kunnen gebruiken voor degene van de mensen, voor die mensen, degene van de mensen, dit is een genitivus partitivus. Hè? Betrekkelijk voornaamwoord, hoi, voor die mensen die alautsonontes, dat is weer een participium, paradoxos, hè? Denk aan het woord paradox, dat betekent iets dat tegen de mening ingaat, dus onwaarschijnlijk. Degene die onwaarschijnlijk opscheppend, letterlijk, hier vertaald met een bijwoordelijke bijzin, terwijl ze ongelooflijk opscheppen, oude takoina tois uitropois, niet eens de gewone dingen, takoina, voor de mensen, de dingen die gewoon zijn voor de mensen, dunantai, van dunamai, medium tantum, dat betekent kunnen, is gewoon present, kunnen, epitelijn, ten einde brengen, vervolmaken, afmaken, voor elkaar krijgen, zou je vrij kunnen vertalen. Dus we zouden kunnen zeggen dat hier in, dat is uiteraard een epimetium, de moraal staat aan het einde, en
Nou, de persoon die niet in staat is om de gewone dingen af te maken, dat is de sterrenkundige. Dit is een infinitieve samvulling uiteraard, achter het werkwoord dynamai. Het werkwoord kunnen heeft ook in het Nederlands een infinitieve samvulling. Nou, wat moet je kunnen in deze zin voor de toets? Nou, dan moet je, zoals ik al zei, aangeven bijvoorbeeld wat Kai verbindt. Hè? Bijvoorbeeld hier, dat Kai dat verbindt perihelion met egon. Nou, dan moet je genitivus absolutus kunnen aangeven. In de Romeino, auto, dat is de eerste. Borontos, ook weer auto, is de tweede. Kai verbindt die twee genitivi van genitivus absolutus. En het is een gelijktijdige genitivus absolutus, omdat het participium presens is. Nou, hier heb je een participium auristus, dat voortijdig vertaald moet worden. Dat is eigenlijk het enige participium auristus, samen met canta person, maar dat is als aanvulling bij elate, dus hoeft niet voortijdig, maar maton wel. En hier een optativus potentialis, dus geef de modus, optativus, verklaar het gebruik, potentialis. Nou, voor de rest, denk ik, is dat niet al te ingewikkeld. Succes met leren! What am I now? What if I'm someone I don't?